IVN Geisteren-Venray verzorgde vandaag een ochtend voor de jeugd in het Oda Park. Nou, we hebben vandaag de vakantieactiviteit die wij 2 keer per jaar organiseren. Zowel in de herfst als in de meivakantie. En dan doen we eigenlijk voor kinderen kennis te laten maken met het IVN en de natuur uiteraard. En we hebben deze keer gekozen voor het thema kunst en natuur. En denk je dat dat aanspreekt bij jonge kinderen? Want de leeftijdsgroep is jong, kunst. Wat denk je zelf? Nou, we hebben wel doelopdrachten met tekenen en beelden laten zien. En net als dit is een kokertje, wat kun je zien door het kokertje, is een heel andere manier van kijken. En ja, ik heb wel de indruk, ja, die moet het niet te zwaar maken, kunst. Heel veel kinderen weten toch ongeveer wat je bedoelt. En dan een combinatie met de natuur is een kwestie van ervaren. Heel ervaren. Kijken wat ze ervan weten. Is er ook wel veel animo voor, zo in de vakantieperiode? Nou, we hebben denk ik 35 aanmeldingen, dus dat is niks mis mee. En dat is toch de gewone, ja. En in de herfst hadden we zelfs 50 kinderen, dus er is genoeg animo. Onderweg, tijdens alle activiteiten, verzamelen de kinderen allerlei spulletjes in een plastic zak om daarmee een kunstwerk te creëren. Dit is alles blond. Maar je hebt afgekeken bij je. Ik ga het zo eens proberen met zo houden. Oeh, let's look. En hier is het ook. Als je hem nodig hebt. Nu, wat je deze hebt. Hé, het is vakantie, Esmee. Moet jij niet thuis zijn en lekker in je bed liggen? Wat ben je hier aan het doen? We zijn eigenlijk gewoon activiteiten. En dat is dan met de IVN en dan ga je vaak met de natuur en het bos en zo. We hebben verkeersborden gemaakt, zelf bedacht. En we doen nu spelletjes over de natuur. We hebben het over het klimaat en we gaan dadelijk pauze houden. Hoorde ik zojuist ook dat je iets van schatgraven mag. Denk je dan echt dat hier nog iets van kunst ligt onder het gras of ergens verstopt? Misschien, ik weet het niet zo heel goed, want het kan wel zijn, maar er is ook heel veel kunst boven de grond. Dus ik weet niet of er nog iets onder de grond te vinden is. Maar ja, het is leuk, dus ja, we gaan het toch doen. En vind je het leuk hier wel in de bosverder? Hebben jullie het wel naar de zin? Heb je het gezellig? Ja, we hebben het heel gezellig en we zijn al de hele tijd op pad. We hebben denk ik nu 5 van de 11 vragen gedaan. Dus jullie hebben wel zin in pauze? Ja. Geniet ervan, jongens. Goed. Dankjewel. Veel plezier vandaag nog, hè? Doei. Als je kijkt naar dit kruis, wat is er verkeerd aan het kruis? Dat dit thuis staat. Ja. Kijk, als je hier ziet de kunst, de man of vrouw die dit gemaakt heeft, die heeft al die kruisen, heeft hij zo een knik erin. En dat staat, want de naam is ook de geknakte kruisen. En er staat eigenlijk voor de geknakte mens. Deze dag staat in centraal hier dan in de bossen, maar is er nog deze week verder nog iets te beleven of is dit het voor dit seizoen? Voor deze vakantie is deze de activiteit. En die doen we iedere vakantie in voor de jeugd. Volgende week zitten we toevallig ook in dit park. Maar dan is het voor ouderen en mensen met een beperking. Dus we hebben ook, dan gaan we gewoon met een andere doelgroep op. En is de inhoud natuurlijk heel anders. We zitten nu aan de stationsweg op 1 plek.